Ik heb een paar weken terug nog een heel leuk ding gehad. Een optreden bij de Toppers in de Arena. En dat is toch wel een van de hoogtepunten die ik dit jaar, zelfs nog in mijn zang eerder gedaan heb. 67.000 mensen die dan helemaal uit de plaat gaan op liedjes van mezelf. Dat is natuurlijk het mooiste wat er is. Vorig jaar was ik uitgenodigd om een keer te komen kijken. En ja, het is wel zo massaal. Het is het grootste evenement. En ja, die proportie, het is zo groot. En er hangt zoveel geluid en zoveel licht. En daar wou ik wel staan. En mijn droom is uitgekomen, gelukkig. Ja. Nou is er dit jaar een topper opgestapt. Ja, er is er eentje opgestapt. Gordon is opgestapt en ja, laten we hopen dat het voor mij een staartje heeft. Het zou zomaar kunnen. Vocaal zou ik het sowieso wel aan kunnen, denk ik. En ja, we proberen natuurlijk dit jaar een paar stapjes bij te doen. Want het kan zomaar gebeuren. Jeroen van den Boom was 3 jaar geleden eigenlijk ook nog niet zo super bekend. En die staat er nou ook bij. Dus je weet nooit hoe een koe naastvangt. Wat zeiden de toppers nou tegen je? Ze vonden het hartstikke leuk. Ze vonden me wel klein. Want Gordon is zo, hè. En Joling is ook zo. Nee, het was een hele leuke happening. En achter de coulissen was het ook heel erg gezellig om te doen. En ja, we hebben een leuke tijd gehad. 3 dagen lang feest.